Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Dames en heren, kijkers van Cultura TV Internationaal in van harte goedendag. Ik ben vandaag weer op Bersaba in het district Para. Het is vandaag een bijzondere dag. Het is 8 maart 2026. En u weet dat het Vrouwendag is vandaag. Wij van Cultura TV hebben gekeken naar de verschillende districten. En het is heel leuk om te vertellen dat verschillende districten dingen organiseren voor de bewoners in de districten. Ik heb voor Para gekozen, niet alleen vanwege de afstand, maar ook vanwege de bijzonderheid op deze dag. Een paar mensen uit Nederland die hebben gemeend om deze dag speciaal voor de kinderen van Bersaba, oftewel La Prosperité, een mooie dag te organiseren. We horen wat muziek, op de achtergrond. Maar wij gaan proberen om dwars door de muziek heen het geluid van wat er hier aan de hand is aan u te brengen. Een van de mensen die deze dag georganiseerd heeft is Melanie Heerenveen. De afgelopen periode is ze vaker op cultuur geweest vanwege het feit dat ze verschillende dingen organiseert voor de mensen. Bidisma Day bijvoorbeeld, La Prosperité, hebben we ook gefilmd. En vandaag zijn de kleintjes aan de beurt. Een pedagogisch onderlegd juffrouw, de naam is me even ontgaan, maar straks zal ik het vragen, is bezig met die kinderen. U ziet het met scharen en met vouwkartonnen en vouwblaadjes gaan de kinderen deze deze dag van de vrouw gaan ze ervaren. Het wordt een onvergetelijke dag voor de kinderen. Ik zie dat eentje speelt met de schaar. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Maar er wordt goed gelet op de kinderen. Ze moeten opletten. We hopen natuurlijk dat het geluid en het beeld goed is. Er komen steeds meer kinderen erbij, maar we doen het voorlopig met de kinderen die nu op dit moment hier zijn. Laten we kijken als we die mevrouw Heerenveen hier kunnen krijgen. Zeg, juffrouw, mag ik u wat vragen? Neemt u me niet kwalijk dat ik u even stoor. Kunt u naar me toe komen of moet ik naar u toe komen? Ja, juffrouw zegt dat ze zo naar mij toe komt. En hier is ze dan. Kijkt u op de achtergrond hoe mooi. Dat is de kreek te Bersaba. Laat mij mevrouw en ik in beeld brengen. Zeg, juffrouw, komt u maar hier bij me staan hoor. Een bijzondere dag vandaag, dag van de vrouw. En jullie hebben een dag
voor de kinderen ervan gemaakt. Jawel. Het heeft heel veel rokken gekost, neem ik aan. Jawel, heel veel werk. Ja. Heel veel werk, hè? Ja. Om dit gedaan te krijgen. Ik heb de kijkers net beloofd dat ik ze ga vertellen hoe u heet, want ik schaam me een beetje, maar uw naam is me ontgaan. Stephanie Snow. U bent een Snow, Stephanie Snow. En u vindt het natuurlijk hartstikke leuk om met... u bent pedagogisch onderlegd, u geeft les aan kinderen. Jawel. Te Para, op school hier op Para? Ja, op Pikisaron. Op Pikinsawa? Dat is ook een deel van Para. Oh ja. En u woont hier op Bersaba? U moet elke dag dus afreizen naar school? Jawel. O jee, toch? Dat is nogal wat. Ja, is een afstand. Ja. Hoe vindt u het om met de kinderen hier vandaag bezig te zijn? Wel heel leuk. Ik doe het al jaren. Oké. Ja, vanaf 2014. Dus ja, leuk. Ja. Ja. Zou u het fijn vinden als dit over zou waaien naar andere districten? Ja, toch wel. Ja, hè? Ja. Ja, dat de kinderen een speciale dag krijgen om, Ja, bezig te zijn. om bezig te zijn. Wat gaan ze, Creatief bezig te zijn. om creatief bezig te zijn. Wat gaan ze vandaag doen? Ze gaan een werkstuk in elkaar zetten in verband met Dag van de Vrouw. Oké, een speciale werkstuk voor de... Ja, dus voor de moeder of degene waarmee ze wonen. Oké, geweldig. Laat mij u niet langer ophouden. Gaat u uw ding doen. Ja. Heel veel succes hoor. Thank you. Oké. Ja. U hoort het, mevrouw Snow. Die doet het al jaren. Dat wist ik niet. Maar dat weet ik dus nu. Een van de organisatoren van deze dag is mevrouw Heerveen. Mevrouw Heerveen, zou ik u misschien bij mij kunnen krijgen? Even kijken als ze daar zin in heeft. Ik heb u al gezegd, mevrouw Heerveen is de afgelopen periode heel vaak nou niet heel vaak, maar ze is al een keer of twee bij ons op beeld geweest, op de televisie. Mevrouw Heerveen, goedendag. Maar u mag dichter bij me komen, zodat u in beeld komt. Ja. Hoe gaat het met u? Ja, goed. Ja. U houdt van kinderen, hè? Altijd. En van bigisma's. Ook. Want, nog geen maand geleden, of misschien 2 maanden, 3, ik weet het niet. Hebt u, Het was in januari, eind januari. ja, hebt u een dag speciaal voor de bigisma's hier georganiseerd? Jazeker. Ja. Waarom bent u zo begaan met het lot van de bigisma's en de kinderen in de districten, vooral Para, La Prosperité? Wat is dat ding? Hier is mijn roots, laat me het zo zeggen. Dus Oké, u komt hier vandaan. Ja, ik ben hier op vakantie. En ik heb een dag voor de Bigismas gedaan samen met de heer Celsius. En van dit keer zijn de kinderen even aan de beurt. Het is Vrouwendag, dus ze zijn bezig iets leuks in elkaar te zetten voor moeder de vrouw. Ja. Of vader de vrouw. We weten het niet. Maar ja. U bent genderbewust. Ja, zeker weten. Jazeker. Ja. Ik zie al een aantal kinderen hier. Verwacht u meer kinderen? Ja, het is altijd zo dat de kinderen druppelsgewijs aansluiten. Oké. Ja, dus vandaar. En wat gaan ze doen? Ik heb van juffrouw Snow gehoord dat ze, net wat u net gezegd heeft, ze gaan iets moois voor mama maken. Ja. Voor de vrouw. Voor de vrouw, ongeacht als het de vrouw in ieder geval. Ja. Maar is dat het? Gaan ze ook een beetje feesten? Nee, we gaan even gezellig met elkaar even sport en spel doen. Sport en spel? Sport en spel. Eten mag niet ontbreken. Er is bami gemaakt. Er is moksalesi. Er is drinken. En natuurlijk hebben ze aangegeven dat ze altijd hun best doen op school. En dan krijgen ze ook. Er zijn flensjes. Dus ze worden goed verwend. En natuurlijk ook iets om naar huis mee te nemen. Oh, geweldig. We weten dat we een ministerie hebben. We hebben een nieuwe minister in Suriname. Een minister-president, een president in Suriname. Dat is mevrouw Jennifer Geerling-Simons. En we weten dat zij ook inzet op het welzijn van seniorenburgers, maar ook kinderen. Ze heeft een beetje problemen in het onderwijs en dergelijke. Maar doet u dit alleen? De vorige keer voor de Bigismas hebt u het met ene meneer Celsius, zegt u, gedaan. Ja. Maar krijgt u hulp van het ministerie of van particuliere bedrijfsleven vanuit Nederland, Suriname? Doet u het alleen allemaal? Momenteel doe ik het helemaal alleen. Om het zo te zeggen, je vraagt wel een ander voor een bijdrage, een geste. Maar veel kan het niet zijn, omdat deze dingen niet... Het zijn allemaal spontane acties, om het zo te zeggen. Dus we zijn van plan
volgend jaar kan je zeggen, dus in 2027 weer een Bigisma Day te houden. En dan heb ik al wat mensen benaderd, familieleden, mensen die ook tot de Parakou clan horen. En die hebben een gewillig oor gegeven, dus you never know. Ja, gaat dit vaker gebeuren volgend jaar? Nee, dat van de kinderdag gebeurt vaker. Dit gebeurt vaker. Ze zijn, ik dacht in oktober, zijn ze helemaal verwend, zijn er speeltjes allemaal gehuurd. Nee, dit gebeurt vaker. Ja, de kinderen wordt er vaker. De kinderen in het achterland, ik heb begrepen, ik moet niet zeggen achterland. De kinderen in de districten van Suriname, die moeten een heleboel zaken ontberen. Hè? Dit soort dingen, dat zie je meer in de stad. U brengt het naar het district. Ik heb net aan mevrouw Snow gevraagd, als ze hoopt en verwacht dat het een estafette-effect heeft naar andere districten. Ik stel u dezelfde vraag. Zou u blij zijn als dit overgenomen zou worden door andere districten en andere plekken in de districten in Suriname? Ik geef als antwoord, ik zou niet weten wat er op in de andere districten gebeurt. Het kan zijn dat het allemaal al gebeurt. Daar heb ik geen oog op en geen zicht op. Maar hoe het weer, wij doen ons best. En we willen het alleen maar beter maken. Education. Dat is het. Fantastisch. Tot slot mevrouw, want ik zie dat u heeft geen ogen genoeg. Ja. Voor de kleintjes hier, ze komen inderdaad druppelsgewijs binnen lopen. Hoe heet deze dag dan? Is een vrouwendag, maar is het een kindervrouwendag, vrouwenkinderdag? Het heeft geen naam. Gezellig samen zijn. Ik ga u bedanken, maar ik wens u natuurlijk heel veel succes en geluk toe. Met uw dag en chapeau. En ik hoop dat u over de hele wereld support krijgt om dit voort te kunnen zetten. Dank u wel. Mede namens alle mensen van La Prosperité heet het, hè? Ja. Komt u maar naar de kijkers zien. La Prosperité, Bersaba, oftewel Parakou. Dat alle mensen die dit zien en horen denken van wauw, dit moet ik ondersteunen. Dat is wat ik voor u hoop. En ik mag met de brede kant van mijn mond zeggen, dat gebeurt ook als ik ze vraag. Mooi Tori. Ja? Succes hoor. Dank u. Ja. Goeiedag. Dag. Kijkers en luisteraars, u hoort het. Mevrouw Heerveen, die is onvermoeibaar. Ze is continu bezig met kinderen en met Bigisma, de seniorenburgers hier op Para. La Prosperité, een van de grotere dorpen in het district Para. Genoeg daarover, we gaan terug naar de kinderen en met juffrouw Snow, die druk bezig is. We hopen dat het geluid hartstikke goed is. Laten we naar de kids. Hier zijn ze dan, een aantal, ze zullen eten. Ik zie daar op een tafel, als u met me meekijkt. Op die tafel, daar op de achtergrond, zie ik wat emmers, plastieke emmers. En ik denk dat daar het drinken en het eten is klaargezet om straks deze toekomstige ministers en presidenten en artsen en stratenmakers en technici te voeden vandaag. De kinderen die zullen een dag van hun leven hebben als je het mij vraagt. Ik hoop het in ieder geval wel. Je ziet het, ze zijn al bezig met knutselen, met knippen en plakken. Dat zal het worden vandaag. Ik heb begrepen, er werd net een vraag gesteld aan de kinderen en geloof het of niet, maar het gros van de kinderen die dat kunnen hebben hun vinger opgestoken toen er gevraagd werd wie zijn best op school doet. Allemaal. En wat mij verbaast is dat ze allemaal hebben kunnen aantonen dat ze voor rekenen en voor taal 10 hebben gekregen. 10 hebben gescoord. Nou, dat is 10 is altijd volle bak. En mogen ze zo doorgaan. Kulturu TV is niet alleen maar uit op grootste dingen die groot zijn, maar ook kleine dingen die groot zijn. En daarom schuwen we geen enkel afstand of geen enkel activiteit wat met seniorenburgers of kinderen te maken hebben. We brengen het graag voor u
We gaan er nu even uit en we zijn straks weer bij u terug. En we gaan uit met op de achtergrond de kreek. De kreek waar heel veel Surinamers een duik hebben genomen de afgelopen 100 jaar, 200 jaar, 300 jaar misschien. Vele mensen zullen dit herkennen. Vele mensen zullen weten waar dit is. De zondag is de dag waarop mensen vanuit Paramaribo naar Para rijden om hier te komen verpozen. Het kost je niks. En je hebt Blakawatra, je hebt de zon, je hebt zand en je hebt gezelligheid. Dat is wat La Prosperité Parakou te bieden heeft. Nou, we gaan er even uit en we zijn zo weer bij u terug. Misschien dat we straks een van de kleintjes een vraagje. Ik zie daar nou, ik weet niet als ik ze individueel in beeld mag brengen. Misschien moet ik dat aan juffrouw Snow vragen. Oh, dat mag, hoor ik van juffrouw Snow. Niet dat we straks ouders op onze dak krijgen van mijn kind is gefilmd en is internationaal op televisie geweest. Wie heeft je gestuurd? Wie heeft je toestemming gegeven? Even kijken als we een van de kleintjes... meneer, jongeman, hallo vriend, kom eens even. Kan je even naar me toe komen? Anno, ga praten. Ga. Of durf je niet? Kom praten. Kom nou, wie durft? Wie durft? Ik heb een vraagje. Wie durft? Kom maar. Jeroen, hoeveel blaadjes heb ik gegeven? Kom maar. Ja, je mag daar blijven. Je mag daar blijven staan. Ik kom naar je toe. Ik kom naar je toe. Of, nou, weet je wat? Kom maar naar mij toe. Kom maar naar mij toe. Ja, even kijken. Even kijken. We gaan het zo doen. Zo, je bent lekker in beeld. Hoe heet je? Samairo. Samairo. Wat een leuke dag vandaag, hè? Ja. Ja, welke dag is het vandaag eigenlijk? Zondag. Zondag, ja. Maar het is een speciale dag. Weet je waarom jullie hier gezellig samen zijn? Weet je waarom? Nee. Je weet het niet. Vandaag is het dag van de vrouw. En toen heeft die tante gedacht van laat me een dag voor de kinderen organiseren. En daarom zijn jullie hier. Maar hoe vind je dat? Leuk. Ja, wat gaan jullie doen? Weet je dat al? Nee. Nog niet, maar wel eten. Ja, ik eet. Ja, ik heb begrepen dat er eten is, ja. Nou, heel veel plezier hoor, toegewenst. Ja, Samairo? Ja. Oké. Ja. Samairo is een beetje verlegen natuurlijk, maar ik kan u verzekeren dat ze ready zijn hoor. Om er een geweldige dag van te maken. Kijkers, ik ga er even uit. Ik zeg tot zo, want ondertussen zijn het al, ik weet niet hoeveel, maar ik denk dat het een behoorlijke aantal is hoor. Die kinderen die zijn aankomen lopen om mee te doen met deze Vrouwendag. Waarop ze iets moois voor de vrouw gaan maken om gezellig naar huis te brengen. Cultuur TV op pad, speciaal voor u. Tot straks. Nou kijkers, je ziet het hier wordt er aan touwtrekken gedaan. Ik was een beetje laat met mijn opname, mijn verontschuldiging. Maar jongens tegen meisjes, de meisjes in het groen en de jongens in het geel. En het wordt lastig om te weten wie gewonnen heeft. Maar het is een en al gezelligheid. Af en toe een traantje, maar dat hoort erbij denk ik. Even kijken, positie. Ik hoor de begeleidsters daar. Dit moet in het midden. Ik weet niet wie gewonnen heeft. Maar het is gezelligheid. Dat is het doel, dat is de bedoeling. Dat de kinderen een lekkere dag hebben. Ontspannen. Sportief met elkaar bezig zijn. Lekker met elkaar eten, drinken, spelen. En plezier maken. Een paar jongens die voetballen daar aan die kant. Hier wordt er dus aan touwtrekken gedaan.
En men wil het zo eerlijk mogelijk laten gaan. Ik hoor, er wordt hier geteld. 1, 2, 3. Die meiden zijn proportioneel beter bedeeld door moeder natuur. Ze zijn groter dus, hè. En de jongens zijn iets kleiner van stuk. En dan zegt die begeleider, jullie gaan de jongens doodmaken. Maar het is ook Vrouwendag. Dus misschien heeft dat ook ermee te maken. Even kijken wat het zal worden. Even kijken wat het zal worden. Daar is de middenstreep. En 3. En go. En go. En go. En go. En go. En go. En de jongens, de meiden hebben gewonnen. De meiden hebben gewonnen. Het telt niet. Er wordt hier voer gespeeld volgens mij. Er wordt voer gespeeld. Maar het is niet eerlijk. De meisjes waren te veel. De meisjes waren te veel, hoor ik. Dus hebben ze van de jongens gewonnen. Dat wordt probleem. Hebben die meiden gewonnen? Zijn die meiden sterker dan de jongens? Je hoort het. Die meiden zijn sterker dan de jongens. Die meiden hebben gewonnen. Wat zei je? Er zijn evenveel. Evenveel. Zijn er evenveel? Nee. Oh, ja. De jongens zijn meer. De jongens zijn meer, hoor ik. Tweede kans. Herkansing. Kom op, jongens. Kom op, jongens. Kom op. Kom op. Meisjes hebben weer gewonnen. Meisjes hebben weer gewonnen. Dat geeft aan. Dat geeft aan. Die meisjes hebben veel geslapen. Nogmaals. Wat zegt u allemaal? Die meisjes hebben genoeg gronja gegeten. Zijn geen match voor de... Die meiden hebben goed veel gronja gegeten. Ja, ze zijn te stevig. Oh, ze zijn te stevig. Kijkers, u hoort het. Zelf de begeleidster, mevrouw Heerveen, vindt dat die meiden veel gronja, alsof de jongens geen gronja hebben gegeten. Nou, één ding is zeker, die meiden hier te La Prosperité hebben gewonnen met touwtrekken van die jongens hier te La Prosperité. Nou, die kinderen hebben echt een dag van hun leven. En dat is erg leuk. Oranje tegen groen, hoor ik. 5 groen, 5 oranje of geel. Men probeert alles om die jongens een kansje te geven. Zo zie je in het leven, is het altijd een kwestie van keuzes maken, een kwestie van berekenen, een kwestie van timing. En dat gebeurt hier ook. De meiden zijn ready om de strijd aan te gaan met de jongens. En ik hoor tante Melanie, juffrouw Melanie, die probeert de jongens te helpen, heb ik de indruk. Maar en tante Roline is er ook bij en die helpt ook. Daar gaat het fluitsignaal, denk ik. Kom op. Er is geen kruid. Oh, wacht even. De kansen gaan keren. De jongens hebben gewonnen. Feest. Feest. En ja, het telt niet. Waarom?
van Melanie de jongens op. Het is wel eerlijk hoor. Het is wel eerlijk. Het is wel eerlijk. Het is niet eerlijk hoor, meneer. Oewinding! Eerlijk, ja! Het is niet eerlijk. Het is niet eerlijk. Oh, waarom is het niet eerlijk? Zij vinden dat het niet eerlijk is. Oh, waarom is het niet eerlijk, jongens? Waarom is het niet eerlijk? Er waren te veel mensen bij die oranje groep. Oh, te veel mensen bij de jongens. Ja. Oh, ze liegen. Ja. Het wordt wat vandaag. 2-1. Oké, 2-1. En daar zien we mensen voorbij varen. Mensen voorbij varen, kijkers. Dat gebeurt hier ook in de rivier. Mensen die lekker met een kano of een koryaal lekker aan het peddelen zijn. Een beetje aan het verpozen. Nou, dat is Bersaba, La Prosperité. Dat gebeurt hier ook. Je kunt een bootje huren en het water opgaan. En dan een beetje gaan rondpeddelen. Terwijl de regen hier als spelbreker gaat optreden, ga ik heel snel met mijn apparatuur onder het dak. Want ik kan het niet laten gebeuren dat mijn apparatuur hier nat wordt. Want dat is de pret voorbij. Dat is de pret uit. Wat zei je? Het is eerlijk dat de jongens heeft gewonnen. Het is eerlijk dat die jongens hebben gewonnen? Ja! Oh, oké. De meisjes hebben die jongens 2 keer gewonnen. Oh, die meisjes hebben 2 keer gewonnen? Ja! Oké. Ben je voor die jongens of voor die meisjes? Voor die jongens. Oh, voor die jongens. Dankjewel. Dankjewel. Ik ben van die jongens omdat ze voeren spelen. Oh. Er zijn te veel meisjes. Oh, er zijn te veel meisjes. Die meisjes spelen furu. Ja, ik wil. Je hoort het, kijkers. Die meisjes spelen fufuru. We hebben gewonnen! De jongens zeggen dat ze gewonnen hebben. De winning. Wij gaan ondertussen heel snel onder het dak. En er is hier wat zei je? Ja, het is niet leuk. Ja? Het was wel leuk. Oké, mooi. Jullie hebben genoten. Ja. Oh, mooi toch. Mooi toch. Het was prachtig en leuk. Oké, we hebben een nieuwe reporter erbij. Of Ik heb twee. me genoten, maar nu doet mijn handen mijn pijn hoe ik ging trekken. Oh jee toch. Het was prachtig en het was leuk. Mooi Tori, dankjewel. Dankjewel. U hoort het was prachtig en leuk. Ze hebben genoten. Anderen hebben pijn in hun handen. We gaan even eruit. We zijn zo bij u terug, kijkers. En we krijgen hier te zien wat een van deze dames voor haar moeder heeft gemaakt. Even kijken, dag van de vrouw. Een vrouwenhart is een diamant waard. Wauw. En dat is hoe heet jij? Ishara. Ijara. En dat heb je speciaal voor mama gemaakt. Ja. Lees nog. En wat zie ik hier? Ja, je moet het zo houden dat de kijkers kunnen zien. Zo, dan kunnen de kijkers zien wat erop staat. Dag van de vrouw. Dag van de vrouw. Een vrouw hart is een Een diamant. Oké, en jij heet? Devanisha. Devanisha, dankjewel. Dankjewel Devanisha. En dankjewel Kishara. Mag ik mijn microfoon weer alsjeblieft? Niet meer terug, gelukkig wel. Het is allemaal leuk. Je wil nog wat zeggen? Ja, ik heb dit gezien van haar mom omdat ik van haar houd. Omdat ze me zorgt. En wanneer ben ik groot, dan wil ik iets gaan doen. Zodat kan ik daar weer iets geven. Wauw, nou geweldig. Dat is fantastisch. Gefeliciteerd hoor. Je hoort het, ze maakt het speciaal voor mama. Want mama doet nu alles voor haar en wanneer ze groot is geworden, dan hoopt ze dat ze ook weer iets voor mama kan terugdoen. Maar voorlopig heeft ze dit voor mama gemaakt in de hoop dat mama hier blij mee kan zijn. Een paar dansende meiden daar op
deze tonen, op deze muziek. Een en al gezelligheid, La Prosperité met de kinderen van La Prosperité. Een dag speciaal georganiseerd door mevrouw Melanie Herveen en anderen. Om de kinderen in de districten ver uit Paramaribo ook nog een mooie dag te geven. En deze dag, Vrouwendag, leent zich bij uitstek voor deze dag voor de kinderen op dit moment. Cultura TV vond het altijd leuk, vindt het altijd leuk om ook deze dingen aandacht te geven. En we doen het met heel veel plezier. Kijkers, we zoeken even juffrouw Snow op. Juffrouw, ik zie, u bent helemaal op. Oh nee. U wacht even. Ik wilde u wat vragen, maar moet ik ook even wachten? Ik wilde de kinderen een vraag stellen. Moet ik wachten of mag ik ze nu die vraag stellen? Ja? Kindertjes? Ja? Kindertjes? Jongens en meisjes! Jongens en meisjes. Goed luisteren. Ik heb een vraag voor jullie. Even kijken. Ik heb begrepen dat sommige mensen, ik zie eentje daar duimen. Sommige mensen sommige kinderen hebben 10 voor rekenen en 10 voor taal. Ja, daar zijn we heel erg trots op. Maar, weten jullie waar ik werk? Voor wie dit is? Nee, hè? Jullie hebben het ook niet gevraagd. Dit is voor Cultura TV. Cultura TV internationaal. Dus jullie komen straks als je thuis gaat, dan zie je jezelf op de televisie. De hele wereld kan je zien. Dus ik ga je een vraag stellen. Oké. Hier komt die vraag. Wie kan me zeggen hoe de president van Suriname heet? 1, 2, 3. Jennifer Simons, geweldig. Ik ga het moeilijker maken. Moeilijker. Hoe heet de vicepresident van Suriname? Suma? Geweldig. Applaus. Gregory Lusland. Nog een keer. En dan ga ik tot 3 aftellen. Hoe heet de vicepresident van Suriname? 1, 2, 3. Gregory Lusland. Ik vind jullie fantastisch. En hoe heet de voorzitter van de DNA? Oh, wacht hoor. Nu heeft mevrouw Snow. Ja. Hoe heet het voorzitter van onze DNA? De voorzitter van onze DNA. Nee? Goed zo. Wie was dat? Wie heeft dat gezegd? Aswin Adin. Fantastisch. Geef haar een applaus. Fantastisch. Aswin Adin. Jongens, dankjewel. Ik ga er weer even uit. Je mag alle tantes en ooms in het buitenland even groeten, zwaaien naar die tantes en ooms en al die mensen in het buitenland. Laten ze die euro's sturen, zodat we dit groter kunnen doen, ja toch? Oké, bedankt hoor. En heel veel plezier. Dag allemaal. Dag. Bedankt hoor, juffrouw Snow. En heel veel succes hè. En mevrouw Herveen is hier niet, dus ik ga haar niet bedanken. Maar namens alle kijkers en luisteraars van Cultura TV, Grand Tani. En ik zou zeggen, de volgende keer, tot snel, dan maar weer. Dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname.
voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan.